Hallo allemaal, daar ben ik weer. En vandaag gaan we niet naar de Covra, maar vandaag gaan we naar het Abdijplein in Middelburg. Want vandaag is de uitreiking van de Pioniersprijs. En wij zijn een van de 5 laatste genomineerden. Het Zielsmeisje Gelijkheidsproject van kunstenaar Rem van den Bos uit Ellewoudsdijk gaat de hele wereld over. Met posteracties, gespreksmomenten, fotosessies, televisieafleveringen, een boek en tentoonstellingen worden oude en nieuwe thema's met elkaar verbonden. Een moderne en kleurrijke versie van het bekende Zeeuws-icoon met een nadrukkelijk positief doel. Aandacht vragen voor gelijkheid en respect voor onze medemens en daarover de discussie op gang brengen. Zielsmeisje zet ons aan het denken en is een uithangbord van gelijkheid. Maar we kunnen al wel laten zien dat er wel een redelijke Het publiek heeft voorkeur. Ja. Het publiek heeft heel duidelijk gestemd. Ja, het was spannend. De publiekswinnaar is Zeeuws Meisje. Deze mee. Officiële oorkonde, bloemen en gelukkig ben je met heel veel mensen die kunnen helpen tillen al die spullen. Het project ook op deze manier doorzet, want daar wordt Zeeland beter van. Dankjewel.